Voor de wedstrijd is Elsenien bij Cambuur de Troeriens. Het is een relatieve leegvleender Telstar, maar er 3 punten komen. Nevens de trainers wordt de competitie in de komende weken voor een groot part bepaald en kunnen de play-offs veiliggesteld worden. Maar dan moet je wel scoren en dat leed Cambuur nooit. Want kansen die komen er wel. De beste in de eerste helft is van Reza. Omspeelt Van der Heijden, eigen man Varkenvisser. Maar de keeper brengt de redding op de inzet van Reza. Maar Cambuur had de controle, domineert en creëert kansen. Dit is Alexander Prent. Zijn eerste facet werd er nog uithellen, maar het tweede komt wel voor de goal. En dan kopt Kevin Diaz op de lotte. En de rebound is voor Gijs Luijink, maar hij kan net scoren. Maar Telstar komt er net om te pas, ook in dit tweede helft net. Dit is correct naar het skoft. Kevin Diaz alleen op de keeper al en dan doet er dit. Geen paas op Reza en geen schot op goal. Het is van beide neet. En dan zul je altijd zien dat de tegenstander wel scoort. Het begint met dombalverlies op het middenveld van Paul Beekmans. Telstar skekelt rap om, maar de wettervlugge Narsing die helpt het achterlijne en bij de tweede peel gliedert Johan Plat de 1-0 binnen. Hier zijn er geen excuses voor. Als je 900% kansen creëert in een wedstrijd, waarvan 5 alleen keer op voor de keeper. En je weet te presteren om dan niet tot scoren te komen. En dan achter kinderlijk eenvoudig de goals weggeeft. Op de eerste beste gelegenheid dat ze doorkomen bij ons. Ja, dan loop je achter de feiten aan, wat scoren betreft. Cambuur gaat dan op jacht naar de liekmakker en waar komen er kansen onder oren van de Vries en ook van Reza, maar het is allegear correct net. Varkenvisser haalt zijn goals kin en dan viel je een beetje onkomen dat er neer te hel in valt van Cambuur. En 10 minuten voor tijd valt de beslissing. Brands breekt terug, Van der Laan helpt hem onderuit. Dat betekent een penalty voor Telstar en reed van der Laan. Cambuur dus maakt 10 man verder en Plat bloed van een halve meter koel. Hij zit de 2-0 binnen. De wedstrijd is dan spelen, maar het wordt nog slimmer voor de Leeuwters. Het is rondje boetenspul, maar Plat mooi teruggaan en hij maakt het zijn tweede van de wedstrijd en dus een hat-trick. 3-0 en het is een flinke domper van Cambuur. Voor de wedstrijd hadden gesproken, dit zijn belangrijke weken. Hierin wordt de competitie gezet. Ja, dan is het extra pijnlijk, denk ik. Ja, zeker. Nou, deze 3 punten zal je ergens anders weer weg moeten halen. Zo simpel is het.